Heb je de beste kamergenoot in Chicago? Zeg dan snel woe woe. Woe woe. Als je kinderen opvoeden met je beste vriendin zowel een financiële noodzaak is als een droom die uitkomt, zeg snel woe woe. Als je per ongeluk de broodrooster verbrand hebt, zeg dan snel woe woe. Chelsea, wat bedoel je precies? Woe woe. Oh, Raven, het spijt me zo. Echt waar. Ik wilde alleen zo graag helpen, weet je? Toen ik getrouwd was, mocht ik helemaal niets doen van Garrett. Hij kookte altijd, hij maakte schoon, hij werd verliefd op de agenten die hem arresteerden voor belastingfraude. Ongelooflijk dat hij maar 1 jaar kreeg. Als ik de rechter was, kreeg hij 5 tot 10. Ach, zo erg is het niet. Oké, hij verduisterde al mijn geld, maar nu woon ik bij jou, toch? En als je erover nadenkt, Ray, hebben we echt geluk gehad dat onze huwelijk op de klippen zijn gelopen. Wow. Dat klonk triest. Ja. Oh. Morgen, mam. Morgen, tante Jels. Oh, hallo, Nia. Hallo, lieverd. Lekker geslapen? Is het nog te doen op de bank? Tuurlijk. Ik heb geen spijt dat ik tante Chelsea mijn kamer heb gegeven. Zo mag ik het horen. Nia, om jou maak ik me nooit zorgen. Weet je, een beetje geven en nemen is goed. Mijn heldinnen zijn door hun problemen ook sterker geworden. Rosa Parks, Oprah, Ruth Bader Ginsburg. En weet je wat al die onafhankelijke, spectaculaire vrouwen gemeen hebben? Ze maken hun bed op. Punt gemaakt, komt goed. Oké, jij scoort punten. Hoi, Knul. Wauw, wat een nachtmerrie was dat, hè? Of niet? Ja. Heb je nog wel kunnen slapen? Ja, uiteindelijk wel. Je moet echt stoppen met die enge verhaaltjes voor het slapen gaan. Wow, daar heb je mijn kleine lieve man. Hé, wat zit er op je gezicht? Oh, het is mijn gezicht. Hou me toch eens op. Je bent dit plekje vergeten. Mam, kun je me helpen? Oh, één momentje, lieverd. Ik verstop eerst de blauwe bessen in je broers cornflakes. Ze zijn lekker, maar ik zie ze niet graag. Het lekker wel drijvende poppenogen. Laat maar. Ik heb het zelf al gedaan. Sorry dat ik niet hielp, Nia. Ik heb nogal last van die 1000 push-ups van vanmorgen. Vast. Het enige dat jij 1000 keer hebt gedaan, is erover liegen. Mam, Nia zegt dat ik niet breed ben. Nia, zeg niet dat je broer niet breed is. Baal je niet dat je geen tweeling bent als je dat ziet? Ach, ik ben graag enig kind. Dan ben je altijd het lievelingetje. Dat ben ik, toch? Oké, jongens, pak jullie tassen. Jullie vader brengt jullie naar school. Doeg. Doei. Dag, mam. Dag, lieverd. Ik mag de muziek kiezen. Maar je kiest nooit iets in mijn zangbereik, mam. Nia, kies iets in je broers zangbereik. Levi, waar is mijn zoen? Denk 2 keer na. Doei. Hey, Chels. Ik hoorde net wat Levi zei. En zoals je weet, heb ik geen lievelingsboeker. Ik bedoel, kind. Natuurlijk niet, Ray. Je houdt van beide boekers evenveel. Oké, Chels. Ja, misschien doe ik meer voor Boeker, maar Nia weet dat ik geen lieveling heb. Alles draait altijd om Boeker. Boeker, Boeker, Boeker. Ik heb het gehakt. Chels, ik had een visioen dat Nia woedend was. Ze zei dat altijd alles draait om Boeker. Boeker, Boeker, Boeker. Oh, waarom praat je er niet over met hem? Dat kan toch niet? Nee, het is nog niet gebeurd. Ik moet zorgen dat het niet gebeurt. Of, goed idee, je vertelt ze eindelijk dat je paranormaal bent. Nee, dat doe ik niet. Nee. Want zij hebben geen visioenen. Ze zouden het niet begrijpen. En daarnaast is het mijn geheime mamagave. Zo kan ik die als je het maar laat blik geven, voordat ze er zelfs maar aan denken. Man, gaf je me die blik maar voordat ik met Garrett was getrouwd? Ik gaf je die blik. En je moeder gaf hem ook. En Levi gaf hem je ook. Wat? Levi was nog niet eens geboren. Maar als het wel zo was, had hij je die blik wel gegeven.